Ik heb een vriend, wat John, onder mij wel blij. Hij vertelt altijd met die story. Hij is geboren met die naaldstring. Die naaldstring om zijn nek. Weet je, mensen hebben al eens gezegd, ze doen niet half zo lekker als je die naaldstring in jouw gewar. Hij zet tot ze in brein lop. Hij is zeer gekregen. Hij leidt ook zo half droog hier in kant zijn kop. Hij is water om hem. Maar die andere brein lop, die is nu heel gezond. Maar nou, het zijn maan van kleins af, zei me toch nooit hard leren of werken. Die brein lop moet hij sparen. Want je weet dat je me nog drank ook in dag, maar je kunt dan die drankvormers die breincellen aan. Maar hij zei in, wat ik heb bijna goed onthouden, die stukje werd heel gebleid. Ik kan goed onthouden. En ik kan goed onthouden toen hij 3 maanden oud geweest is. Het zijn ma om altijd zo gesist, want hij was vreselijk met wonden geplaagd. Hij zei dan, onthouden we in die nacht staan, zijn ma nog een lijn of zo over haar schouder. Hij onthoudt nog die pink Selenies nacht hem wat ze aangaat. En dan sist hij nou voor hem. Ja, hoe mensen het maar zo gesist zonder laten lopen. Hij zei vlijt zo. Dan wrijven ze achter zijn rug, maar ze moet nog anti-clockwise wrijven. Anders gaan die windbus nog verkeerde kant doen. Ze nou staan ze zo. En die nacht 3 uur sakkel ze even dan maar zijn. Kijk ze zo naar zijn pa wat in die kooi lee. Maar hij slaapt niet, hij leidt dood. Zijn één oog het zo uitgezakt uit je kop en leidt zo laag. Hij kwijl, die kussen is nat gekwijl. Hij snorkt, zei die oude rochel. Nou wordt zijn ma al kwater. Of zijn pa zo leidt slaap en zij moet zo... Nou fluit ze al heftiger en zijn vrouw al harder. Ze laten net zo... Hij zei en hij stoot de wind uit. Maar dat is nou vol fijn gedrukte schorsie en aardappel. En een klomp siermelk. Zo'n lauwe, nou hij achter haar blaaien af. Hij voelt haar nou nog gril. Maar zij stapt hier om in koei. Maar zij stamt bij jouw man met die knie tussen zijn blaaien. Dat zijn tanden uitvallen. Zij zei, vat de slag, je kunt. Nou draait die overwilderde man om, hij is weer in slaap, nou heet hij die babietje. Hij zei, oh broer, maar je moet weten, ik is gedronken aan die meelbal dat ik rekmerken. Nou heet hij mij hier in die lucht. Mijn ma is nou badkamer, nou voel je ook schuldig hoor, en nooit meer die kunst weer. Nou, babietje. En zij praat met die oude brandewijn asem in zijn gezicht. Dat zijn oude rinkie toeklap. Hij zei, broer, hij praat nog zo. Toen gooi ik hem toe. Onder de meelbal. Hij zei, nou moet je weten. Voor 3 dagen. Is mijn oude rinkie nou toe. En ik krijg net in. Ik kan niks uit mee komen. Ik is ongemakkelijk. Hij zei, en ik is kniezerig en ik heil. En mijn ma komt later achter die kind het vastmaak. Hij zei, in dat jaar had het niet lekker maar het zijn nog gehad van vandaag. Zijn man heeft snijst hem die blauwseepse hoek af. En nou snijst hij hem lekker scherp aan de ene kant, laat hij nou zo'n bonsai ijscream kountje liggen. En dan wordt hij nou glad gemaakt onder die kraan. En dan wordt die kind nou voor achter af gepookt. Wat het nou lekker glad is. Hij zei, dat is dan die zaal af te slapen. Hij want ook nog, hij zei, zo slaap aan dromen van haar dochtertje wat hij mee samen gespeeld had. Dat had die dokter gespeeld, hij had tuin gespeeld. We zijn per ongeluk met die bijl in die kop gekapperd. Hij zei, je merkt ze nou nog hier. Hij zei, tolle, die dag wat ik in die school kwam, toen zei de juffrouw, nee, wacht, kom, zet jij mij hier voor. Jij is met zijn kind wat al een kap gaat, dat voor je nog school.